Het begon eigenlijk wat met een gek idee van ja, in de keet. Wij wisten dat het huis vrij kwam. Nou, toen ben wij wat een ploegje gaan zieken. Nou, ik ben Jan Sjoerd. Ik ben 23 en ik werk hier in Warkum. We gaan naar de boerouders. Nou, ik ben Riemer. Ik ben 20 hier en ik ben ZZP'er in de techniek. Ik ben Tijan, ik ben student en ik werk hier daarnaast bij een scheepsbouwbedrijf in Heeg. Ik ben Rutger Piersma, 22 hier en werk als ZZP'er in de techniek. Ik ben heel zat in studeren, Sa. Maar ja, daar hebben wij net de brains voor, dus ja. wij missen een beetje VMBO-modus, dus ja, het is gewoon hartstikke leuk. Is dat nou de kop? Ja, ik kan hier wel mee, ja. Ja? Ja. Dus nou, ik vind het wel leuk werk. En die horen jongens, je kennen het ja, net zo goed. Dus ja, dan doe ik het meestal maar. Taken goed verdelen, hè? En wat ben je met taken aan die hoer? Tafeldekken. En dat zit er weer op voor Joert. We doen kip curry. Dus luxe tafelen dat doen. Je eigen recept? Nee, ik doe gewoon een pakje. Dus, net te moeilijk. Zeker net te prijs. Man is kakjek, Ties is kakken Tiesloos, Wijns is Riemer en Ton is Jelmer. En zo hebben we in ieder geval 4 dagen vol. En dan de vreed is altijd wat, nou, dat komt vaak ook wel goed. Sneuren, snijden, ja, of iets een keer in de keten of iets bij de ouders. Dan gaan we iedereen tevreden. Oh, meteen weer opleiding dan? Nou, dat kennen we. Kom maar mooi. Dit is de hal, wc'tje. Dit is de Thiesenkamer. Nou, en dan gaan we nou terug naar mijn kamer. Maar wat is dan met poesjes, hé? Ja, dat ben mijn lievelingsbeesten. Dat hebben we zelf maken. En waar is dat dan zo handig? Nou, dan moet ik naar rechts en links in. Ik ben fantastisch. Oh ja. Ja, dat is ook belangrijk. Maar tenminste hebben we misschien een paar grote blad erin. Nou ja, 4 hoeken stoken en dan is het wel warm. En dan kerst erin. Oh, die moest wel nadenken als erin was. Ja, moest alleen nadenken als het erin was, ja. Nou, wij hoeden dus, omdat wij gezin binnen, hoe wij net overmeter. En dan kennen het wel. En anders, maar als hij is wel redelijk groot. Dus er kennen wel een paar dames bij en dan kunnen we correct de overmeter heavy. Dat is wel wat een bende, hè? Is het speciaal voor om een Friesland opruimen? Ik denk het met ambitie creëren. Er is iemand een vriendin. Orel. Oorlog. Ja. Die weet het nog net. Nee, we hebben zo'n zoeken naar een vriendin willen, maar ja. Niemand Maar ja, hoort. maar ja, heel vaak dan weten wij gewoon net zo goed wat wij sissen moeten. Dus ja. Ja, hierbij doen we een oproep. Ja, je moet hem in filmen, ja, hij is er echt van taal. Hij is al heel lang net een leuk bank. Ja, nou, bij deze ik doe een oproep. Nee, grapje, maar... Ja, maak ze weg, ja, kom die is maar. van Ties, kom op. Nee, vrouwen kunnen beter kippen houden. Ik heb een huiskaart. Ja. Ik moest eruit van de jongens. Ja, tering. Ja. Maar 12 weet ik hier dan misschien samen. Dus eerder nog een leuke gast, een geschikte gast die hierbij wil. Stuur een appje naar Omroep Friesland. En waar weet, ben je de volgende bewerker.